Volgend jaar zal melkveehouderij Van Dijk aan het Laar in Adrichtsel profiteren van water dat zijn buurman bierbrouwerij Bavaria over heeft. Nu moet hij zomers steeds zijn beregeningsinstallatie verplaatsen om het waterniveau van zijn weiland op peil te houden. Momenteel worden er drainagebuizen gelegd onder zijn weiland, waardoor Bavaria straks restwater loost. Dat restwater verdwijnt nu na zuivering nog nutteloos in de Goorloop, maar zal straks tot profijt van Van Dijk diens weiland en die van een aantal boeren in Bekendonk van water voorzien. De maatregel is onderdeel van een deltaplan hoge zandgronden waarmee onder andere het waterschap, het Rijk, gemeente, boeren, drinkwaterbedrijven en fabrieken de verdroging van Oost-Brabant en een deel van Limburg aanpakken.